Ja, er zit een nieuwe single aan te komen. Hij is weer geproduceerd door Jeroen Dirksen en het wordt een ballad. En ja, oktober, november wil ik die uitbrengen. Maar oktober, november is al een eindje weg. En in de tussentijd? Nou ja, ik heb Jij bent mooi uit nu natuurlijk. Die doet het hartstikke leuk. Staat nog steeds leuk in de lijst ook bij de diverse radiostations. Waaronder Radio NL. Dat vind ik echt ongelooflijk dat hij er al zo lang in staat. En daar ben ik ook best wel trots op. Ja, want voor de mensen die het verhaal de vorige keer hebben gemist. Dat gaat over je dochter. Het gaat over mijn dochter. Die is hier ook aanwezig trouwens. Ik heb vorig jaar een album uitgebracht. En er staat een nummer op dat ik samen met mijn zoon gemaakt heb. En ik heb ook nog 1 dochter. En die wilde natuurlijk dan ook iets, zeg maar. Dus ja, ik vond het ook een heel leuk onderwerp. Kijk, puber zijn is al moeilijk genoeg, zeg maar, in je leeftijd. En ja, ik wilde gewoon een leuk up-tempo nummer. Nou, dat is het ook geworden. Nou ja, dat album heb ik vorig jaar uitgebracht. Ik moet heel eerlijk zeggen, dat is me wel wat tegengevallen. Dus ja, een album zou je niet zo heel snel meer van me verwachten. Ja, misschien met een paar jaar als ik een aantal singles heb gehad. Maar ja, singeltjes blijf ik maken. Waarom viel het tegen, het album? Nou ja, kijk, je maakt een compleet album met 12 nummers. En op dat moment denk je van Leef en Geniet, zo heet dan de titeltrack. Die gaat wel wat doen en die heeft helemaal niks gedaan in de charts, zeg maar. En dat viel me wel een beetje tegen. Voor mensen die hem willen kopen, waar kunnen ze hem alsnog kopen? Ja, boekjoost.nl zeg ik altijd. Daar vind je alles op.